Hey, hey, mensen, om op mijn video te klikken, hè. Hey, jij zijt de max. En knap dat jij zijt. Knap! En ik zeg dat niet aan iedereen, hè. Nee, nee. Zeg, heb je goestingen in een nieuwe up-to-date, of wat? Het mooie aan technologie is dat alles de kans heeft om slim te worden. Zelf een plant. De Hello Plant is een sensor die in uw bloempot steekt en die min of meer in direct contact staat met uw plant. Van zodra dat uw plant wat meer vitamine D kan gebruiken of is staal een tijdje droog, krijg je een bericht op uw gsm om u te laten weten dat uw plant, die er waarschijnlijk ooit een keer op een housewarming hebt gekregen of van uw ouders die vonden dat uw kamer wat meer groen nodig had, weer aan het vergeten zijt. En met die sensoren kunnen trouwens al uw planten ook een naam geven. Dat wil simpelweg zeggen dat u af en toe aan een berichtje mocht verwachten van Oscar, de Sansevieria, om te zeggen dat hij wat water kan gebruiken. Of arme Violetta, die weer in de schaduw staat. Of uw kapstok, dat het gaat regenen vandaag. De take-off hangt aan uw muur, is altijd online en je kunt er ook heel toepasselijk kleren aan hangen. Wat dacht je? Het is een kapstok. Maar je kunt er ook het uur op zien, temperatuur op aflezen, bla bla bla, saai. Het coole aan dat ding, en het meest interessante om te vermelden, is dat van zodra dat het klaar staat om te vertrekken naar school of werk, dat u zegt wat dat het best aandoet. Of dat het bijvoorbeeld beter een dikke vest aandoet en een paraplu meepakt, of dat het met een sjaal en een muts al tevreden gaat zijn vandaag. Want u weet altijd hoe warm of koud dat het buiten is en op basis van die gegevens die hij altijd binnenkrijgt, stelt u uw kleren voor. Een veel originelere aanpak dan gewoon de temperatuur te laten zien of een icoontje van een zonnetje of regendruppels. En het heeft ook zo'n retro design dat tegelijkertijd wel plezant is om naar te kijken. Maar iets dat naar u zou durven terugkijken, is Vector. Een vreeschattig robotje dat u direct gaat doen denken aan... Wat zeg het? Wally! Nee? Ik vind het zalig hoe dat hij zo langs alle obstakels op je bureau beweegt. Dat is wat anders dan elk ding voorzichtig van mijn bureaukeeper. Hé? Ja, ik heb het tegen u. Hij is ook altijd verbonden met het internet, dus je kunt hem van die typische Wikipedia-vragen stellen en hij gaat er altijd een antwoord op hebben. Vragen waarbij dan zelf uw slimme kapstok zoiets gaat hebben van... Damn! Dat ding is slim. Je kunt er dus ook het weer op zien, je kunt timers instellen en je kunt godverdikke selfies trekken. Dat is tenminste nuttig, in plaats dat jij de... Waar ga je dan? Misschien beginnen de camera-shutters te horen die er niet zijn. Het is misschien tijd dat we afstand neemt van die slimme gsm's en tablets en steekt ze in een broodrooster. Of tenminste iets dat erop trekt. The Den is een ding waar je al die afleidingen kunt insteken die je ervan weerhouden om productief te zijn tijdens je dag. Als je vrienden op bezoek komen en je beslist om samen wat socialer te zijn, als je wilt studeren voor je examens, of als je kinderen hebt en je vindt dat ze wat meer boeken moeten lezen of buiten moeten spelen. Je maakt gewoon dat het een app installeert op hun smart ding en dan kun je instellen dat ze meldingen krijgen van zodra dat het weer tijd is om hem in de broodrooster te gooien. En dan heb je als meedogenloze ouder een parent-applicatie waarop dat je schoon eens een overzicht kunt zien van welke gsm dat erin zit en welke dat er bijna uit mag. Je moet er wel bij nemen dat je kinderen u voor altijd gaan haten als ze zo'n ding in huis had. En dan lopen ze uiteindelijk weg van huis, worden eenzaam en zijn verplicht om de rest van hun leven te sms'en met een plant, selfies te trekken met een robot en modeadvies aan te nemen van een kapstok. Yes, queen. Maar oké, je bent terug op de date. Bedankt om te kijken, bedankt om te liken. Ik was Samir. Tot de volgende.